op Dutch Valley. Natuurlijk, ze mogen niet ontbreken. Hier zijn ze weer, de deurzakkers. Hallo allemaal. Tadaa. Wat brengt jullie hier? Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Ja, de mensen willen blijkbaar toch een glimp van de deurzakkers opvangen. Ja, onze liedjes zijn natuurlijk toch wel redelijk bekend. Dus wij mogen gelukkig aanschuiven bij Dutch Valley. Het slimme is dat het om 1:30 begint bij het Mega Piratenfestijn. En dan staan wij om 2 minuten voor 1:30 met een lege zaal. En dan 2 minuten later stroomt het binnen en dan galt het feest kan beginnen. En vervolgens zit de hut mutvol en staat, waar we van versteld staan natuurlijk ook, de hele tijd op zijn kop. Wij hebben waarschijnlijk toch wel het geluk dat we al enkele jaren meelopen. Hele bekende liedjes hebben. Die willen mensen toch graag horen. En ja, het lukt ons iedere keer weer om zo'n feestje neer te zetten. Dat daar meteen de stemming en de sfeer erin komt. Jullie draaien al jaren mee, maar is het dan ieder weekend nog zo'n op pad met z'n tweeën? Of? Nou, dat is niet ieder weekend op pad. Wij treden het jaar rond wel iedere week op, zeg maar, gemiddeld. Maar het is weken dat er niks te doen is en het is periodes dat het druk is. De zomerperiode is erg druk, uiteraard de carnavalsperiode. Willem, jij zit ook vooral in de muziekbusiness, hè? Nu al bezig met een nieuwe hit? Ik ga me bezighouden voorlopig met het nadenken over een liedje. En dat wordt dan natuurlijk gecommuniceerd met de claimers. Wij zijn gewoon op zoek naar het juiste liedje. We kijken rondom ons heen wat mensen willen hebben. Ja. En daar proberen wij gewoon op in te spelen natuurlijk. Het is heel simpel. We bestaan volgend jaar 40 jaar. We zijn 40 jaar bezig. En 2014, 2015 willen we dat gewoon uitdragen, 40 jaar deurzakkers. Nou, daar moet natuurlijk niks moet, maar het zou wel prettig zijn als daar een hit bij zou komen. Nou, Zakkers Lekker Door anno 2013 is nog steeds hetzelfde succes als 74, maar qua sound kan dat natuurlijk niet meer. Dus we zijn aan het zoeken, aan de hand van de hedendaagse hitparades weer, wat het soundje zou moeten worden. November moet het staan, een ander logo, een nieuw logo, enzovoort. En dan zijn we weer klaar om carnaval 2014 in te gaan. Eigenlijk is het zo dat we het ei al hebben, maar het moet nog gelegd worden.